Dekyo krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. Ziek zijn is geen keuze. Kiezen voor goede zorg is dat wel. Huisartsenspoedpost Suriname heeft een samenwerking met alle verzekeraars en is er voor al uw zorgvragen. Spoedzorg leveren is onze passie. Voor u zorgen is onze nobele plicht. De huisartsenpost is er voor huisartsenspoedzorg in de avond, weekend en nachttijden. Ons medisch team is op alles voorbereid en staat iedere dag vanaf 12 uur in de middag tot de volgende ochtend 7 uur voor u klaar. In het weekend zijn wij 24 uur geopend. Wij hebben een hart voor de spoedzorg en zetten ons dagelijks in voor u. Ons team is er om uw verblijf bij ons zo prettig en aangenaam mogelijk te maken. Door te bellen met ons gratis telefoonnummer 124 kunnen onze artsen de urgentie inschatten en uw komst voorbereiden. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Altijd dichtbij, je sap vatten in Meati, Srana. Vaderland, vaderland. Vaderland, vaderland. Vaderland, vaderland. Talk about Suriname, yeah, yeah. Blijf Suriname, misa fetigi mama Srana. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, no hoor not loop, tambribi no srevi. Una de Westrana man. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Kijkers, ik heet jullie van harte welkom. Zoals wij hier zien op Kommerwijne Richelieu is er een bosbrand gaande. Het is nu heel erg, waarom ik dat zeg, is omdat het brand dicht bij de huizen zijn gekomen. De mensen die een schutting hebben zijn veilig, maar de mensen die geen schutting hebben zijn wel een probleem. Intussen ook de brandweer zijn gearriveerd om het vuur te blussen, maar het is wel heel erg. Ik heb vernomen dat ze al een aantal keer hebben gebeld, maar de brandweer is dus laat verschenen. Zoals u ziet, het vuur is dicht bij het huis. Zoals we zien, het vuur is dicht bij de huizen. De mensen schelden ook uit, want ze zijn heel erg boos. De brandweermannen gaan nu in actie. Ze staan al daar, ziet u het vuur? Het is heel groot. Kijkers, ze gaan nu bezig zijn met te blussen. Maar waarschijnlijk is het moeilijk om de trein binnen te treden. Kijkers, de brandweermannen zullen dan nu voor een oplossing zoeken. Wij hopen dat dit zich niet meer voordoet. En dat dit snel wordt opgelost door de brandweermannen. Want zoals we zien, het vuur is bezig te verspreiden. Hij verspreidt zich heel snel. Waarom ook? Is omdat het bos heel droog is.
Maar wij hopen dat dit zich niet meer voordoet en ook dat de brandweer zijn werk naar behoren doet.